Het Elgeving Sanitair College, EFS COFAP, heeft vandaag 84 afgestudeerden afgeleverd. Het gaat om 6 afgestudeerden van de basisopleiding tot verpleegassistent, 34 van de basisopleiding tot ziekenverzorgende, 34 van basisopleiding tot mbo-verpleegkundige, 7 van de gespecialiseerde opleiding, 2 van de hbo-opleiding Health Management en 1 van de hbo-opleiding Verpleegkunde. Karel de Baas, hoofdinspectie verplegende en verzorgende beroepen van het ministerie van Volksgezondheid, hield de afgestudeerden voor dat nu het echte werk gaat beginnen, nu zij hun bevoegdheid hebben gekregen. De Baas drukte de afgestudeerden op het hart hun beroep uit te oefenen zoals ze dat tijdens hun opleiding hebben geleerd. We gaan niet naast onze schoenen lopen. U bent geslaagd. Als u merkt dat uw enthousiasme groter wordt, dan moet u een specialisatie gaan doen of verder gaan studeren als u zegt weer. Ga verder naar de opleiding enzovoort enzovoort. Toch, als die ene het kan, kan jij het ook. Niets is moeilijk, maar je inzet is belangrijk. Suus Houband, voorzitter van het bestuur van het EFS College COFAP, riep de afgestudeerden op om hun werk met liefde te doen. Ze benadrukte dat binnen dit vakgebied de mens gediend moet worden met de liefde die in ons zit. Nogmaals, guys. Wanneer wij als beroepsbeoefenaars naast het bed van de cliënt staan, moet je focus zijn. De liefde die je in je hebt, combineren met de kennis en kunde en de juiste houding eten leren om die persoon daar in het bed de juiste zorg te geven. En ik weet dat het stressvol is. Vaak genoeg hoor ik, zuster, we zijn moe, we rennen van hier naar daar en overal. En wanneer je dan kijkt van, maar waarom rennen we zo? Dan is het dat we materiaal moeten zoeken om die patiënt te kunnen verzorgen. En dat is ook een van de redenen waarom we stressen. Er is niet genoeg materiaal om te werken. En improvisatiekunde bij verplegenden is 100.000. Houband verwacht dat het EFS College COFAP aan het eind van dit jaar weer kan zeggen dat ze een grote groep zorgmedewerkers heeft afgeleverd. COFAP streeft ernaar om elk kwartaal een diploma-uitreiking te hebben.